Beste leerlingen van B2. Hier weer een filmpje over Kwaku en de verschillende onderdelen van de slavernij en de transatlantische slavenhandel. Deze keer over de vraag over de stad en de plantage. Pagina 3 van je boekje maakt met 3 voorbeelden duidelijk dat de slaven onmenselijk behandeld werden. Ja, dat ze last hadden van een onmenselijke behandeling als slaven. Nou, ik heb daarbij een pagina gepakt, maar eerst even de woorden in het Nederlands en het papiamento. Voorbeelden, ejempel. Ja. En onmenselijke behandeling, daar bedoel ik mee trattamento inhumano. Ja, trattamento inhumano. Dus maak met voorbeelden duidelijk dat de slaven last hadden van een onmenselijke behandeling als slaaf. Nou, we weten dus dat de slaven getransporteerd werden van Afrika, zoals je hier ziet, Elmina van de Portugezen, en zo werden ze getransporteerd over de Atlantische Oceaan, naar Nederlands-Brazilië. Brazilië, een klein stukje daarvan was een tijdje Nederlands, naar Suriname of naar Curaçao. Nou, als je kijkt op pagina 15, dit stukje, dan zie je Europeanen, je ziet slaven, je ziet zeelieden. Ja. En je ziet, als je dat stukje gaat lezen, Bortalessa, dan zie je dat daar heel veel voorbeelden in de tekst terugkomen van die onmenselijke behandeling. Trattamento inhumano. Ja. Bijvoorbeeld links, als je de chirurgijn, de dokter, naar de tanden en het lichaam van de slaaf ziet kijken. En dan zie je bijvoorbeeld skoerboek, scheurbuik. Dat was een probleem met de maag die je kon krijgen als je te weinig groente at en te weinig vers voedsel en fruit. En hij zegt daarbij het woordje, ik heb het geel gemaakt, niet leverbaar. Nou, dat zeggen ze ook bij, als je een game gaat bestellen bij de Sambil. En ze hebben het niet leverbaar. Of je gaat naar de Mangusa of de Esperanos en ze hebben geen broccoli. Dan staat er niet leverbaar. Ja, als een product, een kos, nou, ja, als product, als goederen om te verkopen. Like products to sell. Ja. En vervolgens zie je ook, niet iedereen keerde terug. Waar zijn de anderen? Aan wie dan? 3 mannen, 4 jongens, een vrouw en een meisje zijn verkocht. They are sold to white men. Ze moeten voor hen op het land werken. Ze gaan ons verkopen. Dus eerst zijn ze niet leverbaar, omdat ze ziek zijn. En degenen die niet ziek zijn, worden verkocht alsof ze dingen zijn, objecten, objects to sell. Ja? Nou, ik hoop dat ik je een beetje op weg heb geholpen. Onthoud wel dat je er ook nog andere voorbeelden moet zoeken. Het moeten jouw voorbeelden zijn. Bosso hempel. Ja. En maak duidelijk dat de slaven onmenselijk werden behandeld. Trattamento inhumano. En probeer dat zelf, ja, proprio, ja, duidelijk te maken. Dat je daar voorbeelden van kan geven uit het verhaal van Kwaku. Dat ook op dagboeken en journalen is gebaseerd. Nou, ik hoop dat ik je een beetje op weg heb kunnen helpen. Ik zeg tot Robia en ik hoop je graag weer te zien in de les. Ja? Hazebo Maximo Esfuerzo. Ajo.